Sigrid komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Hey, met Hans Thomas. Hey Kilian, hoe is het? Alles goed? Hoe is het met je musical? Zo, wat? Niet. Dat meen je niet. Ja, ga ik doen. Ja, oké, doei. Jongens en meisjes, opa's en oma's, vaders en moeders, we hebben echt een heel groot probleem. Ik word net gebeld door Kim de Jan, die zegt dat Klummelpiet is verdwenen. En dat is echt een probleem, want Klummelpiet zorgt voor alle cadeautjes. En als die er niet zijn, dan is er ook geen Sinterklaas. En als Klummelpiet niet terugkomt, heb ik mijn liedjes voor niks geoefend. Zoals jullie me hebben gezien, hebben gehoord of hebben gevonden, ga dan even naar deze site en vertel het ons, zodat wij weer Sinterklaas kunnen vieren.